sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Quintaki. Baka kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense. Oké, goed. We balalas maar mooi studie. Tapo na die de woken voor 19 mei 2021. Fai gwang ayu, ngami ay go safi. We meke moiti en dan ay lukt wel. Jij vindt que vai wanya gon tapu ya. De mata ki vai wanya dea en atu. So lezi na vai vending. Aso ye teke. Isabi. Ma wabi fu libi angin. Wabi fu libi anga sama sa gadu egwi omdat ne meke gon tapu. So you aige ke desanja meke kwa wi pasi. De hebi mowi. Ma bibi mi. Masa gadu di sabi wi. Fau de. Fau go kong. Dan. Ana ifika san kwa ipasi di no manchai. Alasan di kwa ipasi na di manchai. Ay hebi. So san hebi abovat. Ma yo pasai. En anga bibi de ime de. Namo se fi meke ime holy tampo. En dan voorzeker au leuk. Ik heb altijd het idee die woko woensdag 19 mei. En dan dia en een nieuwe aflevering. Voor Akintaki. Want we zijn die luko angayo. En natuurlijk ken je pakje. Je zegt abi je ruimte je levert je bijdrage en dat kan je doen via het nummer. Let wel, WhatsApp nummer of SMS nummer 8788547 8788547. Dan ik kan zenden je een bericht. En we lezen dat of we behandeling. En waar nodig. Je aanbel dat kan ook toe. Tapa 485871. 485871. Sawabi. We want to zijn in geval dat ik kabadi woluku. Overigens, die intermongo tapepe baka. Isabi taki we probeer fugi mooi aandacht. Ja, a voetbal gebeuren. Voor wie. En sabi we toch de go. Meer tapa internationale ladder. Sowieso wat intermongo tapu betreft naar regionaal toernooi de MIP. Maar dat is ook een mooi toernooi. Ja. En we duimen. Ik hoop dat je de man met je beste doen. Dus die net die mij peato de wedstrijd. En belangrijke wedstrijd die moet met de man go aan je volgende ronde. Voor go pe latere finale. Ja, dus wat dat betreft dan. We hoop dat je de man boeken succes. Die de net die. Denk ik de om 9 uur s'avonds. Ja, 9 uur niet. APMD. En nou de ook toe te zien via STVS. Dus laten we hopen en duimen nogmaals dat je Inter winnie a tweede PA. Zo dan automatisch de mij stromen door. Of tenminste een gelijkspelje.
Ik heb vaak statistieken doen dan. En daarom dat we heeft genoeg aan een gelijkspel voor Godona Taronde. Ja, woensdag, we houden een beetje zo zat altijd op een woensdag, dus hou er rekening mee. Is er dan bij abi alles te doen aan een pistorie voor lockdown, code zwart, isabi. En natuurlijk de regering tegen besluit daarover. De man vergader. Het was een lange vergadering. Je bereikt naar Wegi Go, Wegi Kong. Voor man vinden we een balans. Hij niet attackie, hij niet adenki, hij niet asi. Ja, bij de deskundige die ik geef advies die zeg maar weerleg ding informatie sa ding vergaar en op grond daarvan denk ik adviezen toe. Natuurlijk de regering Abiviense die lukuan toe aantal sani. Los voor a corona wan op zich, ja, maar je lukuan toe sani. Maar belangrijk, de maatregel, hoe dan ook de maatregelen verscherpt, denk de basis zijn, je sabi, holy afstand, washana, mond, bedekking. Er zijn vaste zaken aan die coronapandemie, die moet holy vast en die je moet hanteren altijd. Maar a komende, a komend weekend, aanstaand weekend, dan we gaan nu aan total lockdown bakken. Algemeen de tadi, usabi dan ade gewoon tap 6 uur a lockdown, maar weekend daar de total. Natuurlijk, u begrijpt alleen de essentiële diensten van overheid overheid kan toch tappen vanaf nu. Ja. En natuurlijk met minimale bezetting, dat is ook belangrijk. Vanaf 3 juni dan de mall Koziwengi en ta piki handelszaken, om het zo te zeggen, dat die ook toe otapu. Woyo sevi otapu. En alle de maatregelen ja, volg, gelet op het feit taki we kijken aan tegen akkoorden zwart. Ja? Siko tapu kabaratje usabi, de mij doet dit dan zo nu en dan via afstand onderwijs. En hij go aan vasie, weet je. Maar dat na belangrijk zijn besluiten die dit de vluchten, cargo, essentiële of repatriatie, die dat je woko, die dat je egodo, supermarkten, bakkerij, apotheki, drugisterij, polykliniek, slagerij, alle de PSD met naleving voor de protocollen dan de opengesteld. Ja, dus dat na ding belangrijk sani die umuholi vast de komende dagen. Ik heb van stel ding COVID-19 maatregelen vast. Ja, utaki kaba ala ding de yana 6 uur dat you sabika, maar verder go met die monde manting dan een total lockdown. Ja? Dus hoor dat die gewoon scherp. En dat geldt die a weekend, ja, maar ook toe. A weekend nee, tapu. Ja? Ja, bij a total lockdown ook toe. Dus dat na ding belangrijk zijn die moet rekening in.
Natuurlijk, je voelt naar dat time go of sang. Dispensatie, denk dat hij altijd melden. Dat hij door dan dat hij kan horen. Verder, dit aan na. Ja, ik had ook naar die vaste regels die bij de kaba. Zo een beetje, maar zou mu gi aan ik van taki efu wasande je gi even door via 115 TI merk een overtreding op. Ik heb van de man die taki ding bel schoot toen hij go maar na give op ja bel even gi dat door naar school toe en me go vanuit taki school toe pak een zaak op. Dus dat na wat betreft de maatregelen die de man lanceert eigenlijk, ik had dat is de neti. Kita gaan bagli hallo. Ja, maar ik don't vast aan me. Omdat mi wan rond a tori af dan mi kwa yuto. Nee. Nee, maar je mag. Nee, maar je mag altijd proberen. Mi no kotegi, weet ik veel. Maar mi wan rond a tori af dan mi kwa yuto. Maar je hebt gelijk dat ik je even laat wachten. Dat stukje dat je hebt gelijk. Mis, kost je een belkaart baka. Met beetje toch omdat ik mina volg boy mina sanam ching wat is de die kies berecht voor samsana para SD para total lockdown no bende Waarom niet? Dus para betam 100 zoveel jaren lockdown no bende na para Onverwacht volgens mij. Ja dat mi kies voice berecht dat no total lockdown no jaman karmi tak kono ma mi tak mine kong mine ko man tak no ina us pa de kel no ori so ngate ma tak imota para de man karom balanga rek maneng mamino kara maneng ora mine de speaker ete ef na mana opasan tak aides pa para kang pista ma familie wel de man pista ko hun total lockdown no beda para Oh. Dan maar dat men lagi uit dat gili toch als hij kon gert lagi als hij bepaalde maar feesten vrij en bepaalde maar moest lockdown. Waarom kan? En dan kom je niet para mano aan schuld. Mine tak de mine gine maar nata. Maar mine even tak even nanti poten regel. Mine den tak artikel echt geld die bepaalde maar. Dat die bepaalde maar niet. Dan leg met je zei zijn albine na ngamungo toch. By the way, die onderzoek had dat ik bij Jimmy. Midden bezig, Nange. Maar zoals ik van de DC heb vernomen, en de politie ook, is dat er gewoon strak wordt opgetreden. Natuurlijk, even maar dat straat, maar dat is niet dat er vrijbrief is. Er wordt gewoon opgetreden. Jullie, wat zeg je was aan niet? Zo'n foto of zeg je dat ik Nee, maar dat zeg ik. Kijk, in Paramaribo kan je ook zoveel auto's op de weg zien. Maar dat wil niet zeggen dat er geen total lockdown is. En niet dat de politie niet optreedt. Die mannen feesten gewoon voor de winkels daar zo en dergelijke. Oh nee, die informatie heb ik niet. Maar met die zang, luister nou, kijk. Hoe de DC daar is. Hij is de verantwoordelijke daar. Denk je dat hij dat gaat zeggen, maar dat een gemeenschap op jongpot op man? Hoe de politie van Barowijnen daar zijn. Dan de man moest charges orde konde ik denk dat de man takken zijn dat die. Dan mag dat de man kiest op de donder. Ze gaan het niet doen. Dan je moest gewoon een weekend of je pot was maar of je tegen was maar dat look hoe je zijn zelf bij deze de film kon je. Dat kan je zelf zien. Dat tegen dat naar deze dat heb je bewijs voor zo'n ramen. Maar ze gaan het niet zeggen. De man hoort tegen dat hij nou de mij feesten. Dan hoort dat je de man snapt dat heeft de dat is probleem. Mine die de man natrap. Maar ik zeg,
Asan nom get leki, asan nom get dat, de man dat mag wel, dat zegt ze dan maar foto. Le façon is dat para, dat is maar para, maar fietsen gewoon, een foto zie, zeg je, totaal lockdown. Dat is toch niet eerlijk? En bij mij gaat het niet om het eerlijk, ik ga om dat als ik in Panja. Ja, wat was mij goed dat para daarbij, ik ga feesten, dan heb je hier om het maar para, kisfiki. Ja toch? Wat de man feesten. Daarover ik ga naar mij, als ik ga dat ik wet, regels en regels. En geloof me, Suriname, kan je wel worden wat dat niet. Suriname, no lobby regels. Suriname loopt aka autis en dan staat de man denk je, dat boom, dat de mij want doen. Ik heb dat zo bepaalde Suriname tang. En van mij denk je dat ik aan mijn doos aan die zie, dan wil je zeggen, aan mijn dag aan een boom, aan mij die eng, die aan mij vindt dat aan een boom. Maar je zegt je akkevaar je zo aan, maar nog arkie. Geloof me nou dat net puur ons Suriname. Hoe abasot mentaliteit, we want doen sa uwani. Ja toch? Oké. Dus look dat a corona stukje, kost op panja, geloof me, ik zeg het, na unusa na maar schrijf je want, look van ondergrond dankzij je gewoon. Wie treedt op daarover? Gaat de justitie daar optreden? Hoeveel, jullie komt actie. Je des mij tekens maar ja PCS het, je van dat het. Nee. Oké. Dus iemand tegen me taki. Dus iemand tegen me tak nog eens maar nega PCS boro. Is het zo goed dat de man hoor is maar moro ga PCS? Maar corona kring. Ja? Hoe de en dat kan me nog? Ja, nee, ik Ja weet dan. niet. Dus meneer, de mensen maar gewoon naar PCS, maar a corona kring no mo. Dus iemand tegen me taki. A corona kring weer selfie. Huh? Maar de PCS is leeg. Niemand houdt ze aan. Met de man bang grapje. Oké, Tyson. Thank you. Nee, is geen grap. Nee, je hebt gelijk. En moet zeggen, joh, dan biggie man die op de money naar de sanity. De man het net van naar dat chipot pina volg die no man naar de viering. Nou, naar de viering. Met takken met halas aan die altijd aan. Serenamang ulukus heeft sa brasyon. Brasyon na midri neti de met berisma. Midri neti van you net de met berisma ete. India is niet te houden, zei Sadaf Brada. India is mijn vader dede in passie. Ja. Oké, Tyson. Serenamang met begonu kono met krab. Uno Lucas en dat president mag feesten, dan ik kan feesten. Uno luku de man, want van mij jong op osjobrug, mino, go jong op osjobrug. Dat was sweet day. Oké, thank you, Tyson. Goed. Ja, dat bij de Tyson. Ja, man. Oké, ja, man. Begrijp Minabia informatie toe dat die mogelijkheid niet para total lockdown op de is. En natuurlijk is iets wat ik zeg, de regering die aaneindiging informatie dat er geen toestemming zal zijn voor overtreden. Bijvoorbeeld een total lockdown. Dus misap dat je met coronaregels in achtneming. De man bij Abuang 140 jaar volgens mij, nou onverwacht. Dus tot daar weet ik, maar dat total lockdown no bede, nou total lockdown no bede ja neti. Nee, daarover ben ik niet geïnformeerd. Ja, en een kwestie voor Mongo. Die informatie heb ik niet, zoals Tyson dat heeft. Ook toen je man stel vast dat je omdat je sisma staat die dan een regel had, of een regel naar je worden nageleefd, of een handhaving daarvan had. Dus dat zou je een beetje genuanceerd moeten laten horen. Dus maar zo ik van begrijping is dat de politie wel redelijk optreedt en de man doet de ook en de instructie vanuit de DC is precies zoals dat vanuit
de autoriteiten de man die aan zading regels en va de man go om. Dus tot daar dan hoe denk je dat je handhaving moet de gewoon. 2 voor half 2, sorry. En is aan Kone en natuurlijk de tijd gaat hard. Ja. Je dan bericht 2878847 en natuurlijk tapa 4855871 je bent. Dus de man die aan en die zien ding verscherpte maatregels die tikken en natuurlijk o abi voor holy rekening aan de PCA. Lukwes de nabij 18 sama dede wij sta erbij stil natuurlijk ik mitake altijd den maatregelen die de man lossigiwi de hebben de voelveel die de lastig en die discussie kunnen we eindeloos voeren maar als je druk zwaar utapu a corona druk zwaar utapu en mitaki soms ook kan verwijt regering ook kan verwijt overheid ook kan verwijt minister volksgezondheid maar het is niet een zaak die zanang wawana di ainyana. Het is een zaak van de wereld die agon tapu sevi. Je hebt bepaalde landen die yotaki het zijn ontwikkelingslanden, maar toch de man abi bordevol werk in handen aan de coronapandemie. En natuurlijk als derde wereldland zitten we op een lager niveau. Eigenlijk moet jij in een kwetsbare positie tegenover de coronapandemie. Je begrijpt ongeveer dat je de overheid, bikade sama die munyang, je sama die, je moet er voorzieningen voor toch ta situatie no pemie zeven voor. Ik van weet dat jou met mijn stress en aan stress mo zo hebi ziki funaki no de isabi e stress ine manyang ina imanu disi ne vi shiti ala so tu dus en voor sama worden bijna me antaki beroof van vrijheid maar if vrijheid was maar no de van die aard dan je begrijpt dan amanka frustu ama ide kan nyamien ama ka fi fuga da mana moni bakadus ala van de regering moet maar lavering tussen de zande vu fene wa middenweg fu zeker zani maar va a corona pandemie e fomien cho en dan ook to ano maar realiseer ara wa set sani gide zama die jenya kode dat begrijp je hoe frustrerend dat zal zijn voor de mensen. Kijk je de mai taki berichten op social media die ik kon van akkoes schieten omhoog. Dat zijn allemaal zaken die ik me hier wil. Prijzen aan die nog steeds verhoogd worden. Dus als je gewoon wil ja tjai. Maar dan nog wabi voor me ala moeite. Voel even hoe bijdragen nou pisi. Regering heb je een gaan verantwoord voor die instructie voor coördineren voor zo goed dat je aan wakabung als aan no escaleren dat na een verantwoord voor de regering op zich. Maar welke burger met dat is de kaba een stukje verantwoordelijkheid die wabi. Met je hoe te ken, met je hoe no sla in de wind en denken dat je aan regering we doen of we fikala sangi regering weet je. Dus daarmee moeten we wel rekening houden en jammer is dem denk ik een record aantal kiezen voor wat betreft doden. Te aigo aba na coronavirus zijn nu konde. En we zitten op een totaal aantal voor 200 zoveel als ik het goed heb. Ja, 238. Sama die dede intussen kaba van corona ja in Izana. En is de na Haiti. Voor voeden ze maar laatste Libi. En ja, academia chosu. Ja kones na di.
Wasama laatste die bijna Sint Vincentius ziekenhuis. Ook toe. En dat je making tong IT sama toch? Ja. En hij ja moeja kabana 34 sama die laatste die bifa corona. Dus bescherm je zelf, gies na ding regels. Dan stel je zelf bloot gi a corona zani. Je kuna verschillende woorden pesi no luku fare mata bude lanti kanto. Na verschillende commissariaten pe besmet sama wakalontu verschillende overheidskantoren, maar zo heb je ook bedrijven. En dat je gi antaki u de hard midden aan je derde golf voor a corona pandemie ainisana konde. Hard nemen jude. Dus na nyanya ving weet ik ja no. En dat drukt ja. Dat heeft zware druk op ons. De zorgsector. De dienstverleners. Alla de maifia riski. Maar ik wil liever hoe piki bijdragen, joh man. Voor zullen goed aki u komoto. Aini. Apisipiodia. Vaccinatie, hoe het dan wijst erop, omdat dat bibi dit dat vaccinatie kan jepi, verlicht, verzacht, vijwantaking, adruk, sang edita pasor. Ja, bita maar die jij ja tweede ronde intussen voor de vaccinatie, maar vaccinatie, ay lolo, misschien niet tapa tempo. Za de autoriteiten bij Owanjing. Maar samen van vaccinatie go. Dus laten we dat goed vasthouden. En utan hopen dat je alles aan go boem. En de somming commentaren aan de dizi. Natuurlijk waar kritische commentaren. Die moet de opbouwen. Die moet maken samen verbeteren. Geen probleem. Maar voor te fake news. Lolo taki boeia. Zanje ko taki kevare. Maar taki atoli voor Holland na. Fade kan je vaccin die de mana van odu of polyvaccin de ma usene konju. Mensen fade maar komen toch je kwanga de nieuws de. En dan sta je meer paniek in je samenleving. Doe eens de voor de regering komt uit aan de maatregelen. Tama de postmaatregelen kaba etjai de sama eini verwarring en precies daarover heb ik het. Nagi je javele duwe vele asoming san diwe taki. Na de fake berichten die Ecuador, die natuurlijk meer begrijpt zo sama. Ina hou vast, maar altijd meer roepie op ja dat zo taki. Lukui saak boom. Sabi zo de informatie je ticket tot you. Sabi pego pua informatie. Ga niet alleen zomaar gewoon vanuit Facebook dat je pluk wat informatie. Of de man zenden wat link kongi dat je leest, dat je bibi, dat je teke bokwe de vasande. Nee. Even dat je na associé, aliki associé. We maken la moeite uit aan YouTube. Voor vind je juiste informatie, maar veel vinden we je correcte informatie kongi. Even naar de news site je leest, go naar betrouwbare news site, go lezen asani. Maar dat ik gewoon taki wama posten aan je Facebook dat je taki de dat je libiang in dat je teke bokwe de fien. Desan de meke abulu vie mohe. Desan de meke asimpai de je jang je godidwang je opang je amante. Dan natuurlijk me begrijpt de bepaalde sama taki yakode ya ju nyaide. Mana la de so to san je kon ayu tabu. Maar probeer voor scherm jezelf af. Probeer voor nogo direct en zomaar en boeia en jala den boeia en lolotaki en afanya taki je kom. Je begrijpt me. Dus des aan de spawe de ook toe. Es de me lugu taki kuwa sanya. Fawa mankas don. Dan ik kies maatregelen teke things kivis alasani. Weten dat taki naar de smaetje en die broer. En je stuurt het gewoon het land in. En justitie.
justitie moet solo taki de man make ala wo koving. Fu probeer fu achterhaal de maatjes doen achter de zania. Want je gooit alles in de war. Want is deze even bericht. Me kies me wan piki me je go aan peuterschool de gazan. En dus maar ook even voor een moment een bericht die kon informeren de ouders van bepaalde zaken. Want je berekent van lockdown uur verschuift dan. Dus maar ze heeft je abi verschuift aan de woken. En het was nog geen uurtje voor ze de kiezen dus even dat je nee, het is niet het juiste bericht. Voor ze je trekken in bakka. Maar zo je ziet opvaren als aan je go. Terwijl een bericht kon, kan het aan mij laten over even of zang. Maar uitjai sectoren, uitjai sama die hebben serieus aan je doen. In de waar, boem verwaren is aan je jaiko. En vandaar dat ook toe, wie ik burgers, die merk op en voesta, is ziet dat je als een no abi een betrouwbare bron, ga het niet doorsturen. No se nego door. Want dan ook toe je zelf de medeplichtig en niet aan verspreiden voor aan fake news. Probeer te filteren voor jezelf. Maar na las aan kon. Isabi dauteke. Dan uwea wede. Da wetaki ataki go. Wetaki ataki kong. Anafu kaba. Dan san nai shuti. Asani nai bung. Bikana usevi we fanya. Maar natuurlijk, de sama je doet de na samadino abia atit op een juiste pace. En dan is het super vervelend dat je maar jij pitja fake news kwam in je samenleving en dan gooi je alles in de war. Vandaar dat met dat digitale politie niet goed op woko voor probeer voor achterhaal de sama die ontwerp en ik kon aan de fake berichten. Want zo als ik dat zelf heb meegemaakt, dat die dus maar van oppas raken in de waarde is maar boeia. En dus maar informeer de ouders. Aba maatregel, aba de besluiten die dit keer appe. En later de bevoeding terug. Omdat nanga fee kwam de bewoko. En dat is niet goed. Dan bericht we lezen de berichten zo meteen. Want die na woensdag. Dus we gaan niet te lang hier blijven. Ja. 8788547. En natuurlijk. Ik ga een sms ook toe. Dat pas zelf de nummer. En WhatsApp bericht ook toe. En ik ga bel eventueel. Dat pas 4858771. Atoliva a Pasigua West Suriname dat u taki de afgelopen 2 dagen ja. En van jou taking, man taki awan moeilijk parket. Nee, me vind het taki ja moeilijk gilanti. Gilanti die de verantwoord toe ja pasi. De ondernemers no kai du sadewani. Alhoewel je zo nu en dan dat je mij liever wat bijdragen. Maar als een gebruik van passie door de waggie voor de ondernemers, zeker in jaar regentijd, de ma e polia passie, dan mi beta kan kabata ki bumbu afspraak maken. Want desma ja chocho, desma voor Suriname, want no vasa nide. Lancha ma grijp in al zodanig. De ma go do onderzoek ik van beta you kaba owe go do woko ma. Gelet op alleen je kai en zo, de man, maar pak passie aan. Maar de udo wat je dan rijdt, dan waar blijf je als overheid voor een harde maatregel? Kun je dat gaan bagelen, hallo? Ja, ik go saf. Ja, mie taki de sama ipo, kembali je aliki mo haudi, potim bigi taki, ale van je baro, die alle is mijn den bus, de lijn bus,
take you big up. The man fall be na taxi de, take you big up. Ye no bagiri. Mi e ta kosan yo se ataki de sama ilu papa da sani da de mbulwe e o ko jenga sani. Bagiri o. Ara kere ya ne he yo bolu ne e de sama bolu ye. Anda sana sa bagiri akuntu mi pa ko dia ngala ko to dia. Na ara kere ya mi kire sama bolu he. Ye pa ki te sanite ro sama wakastati. Um wai wakadai ta ki bagiri ta pa de mi sani. So sama iwaka yung way wakara ita kampai yo sumonya penya monya te kana din take tino pai mi ogwado ichi de sara kere ate vi de sama bolwe lu kwa tolu pe ata bagiri de kote fa monya te ke pude si bala mate de pocha monya te ke te fa gwada ta pude penya de te ja poi penya de na uta e kote monya te ke de na pocha monya te ke to bika te mai wa pai de pai ga monya te de na sande me kres ko como to nya ko bota te ata e pie koti moni teke bagiri fu desi ma ten ko teke ko fa de ten ko dan ya poise nya de dan ini mi saka mi ko fa igandi moni ma ala le koti moni teke ya fe me ke koti moni teke de papa fa ta bagiri de ma mu go lu ko lu de ma takia de ma fu de panjali si de ma pio de ba ku kai ta jo pene bagiri afande nya de isangi de ma fu asanja de mana anda de fa ya be fa no de mai e bie panjali si bala la ko ni ba su kai ta lanti pai da tagi bala na iwo poye dem puajana sama din fene brada dem fene te def ma go kanto go su da takaita de tangle sama ya bien fanu eji des ma ya bien fanu dem pende ma e ko sakei de man din fene des ma din fene na tin des ma jam fi ma pe fene bala den dai wana e da japia de isanga de luku bagiri wan sanye pasa no no ta gel so yo te sa kumene marai te rezo ko nora mia sai pasang me ke wangi jane marfu de nya po payai maya loko no wafanya personal bi na pati bagiri ti shabu sina ski pati bala utakia takia tene wa sabi mo we yeno bagiri sa poi go sabi sa ya mugwanga tanga ala de albi na manje rei de mongo mamiero o umbel mi tap ni ne mar mi o kaya ne madalo da wo so ire matakia ski pashe koti bagiri so wagi gwa busu de vala o fi shabu sita brada adara me de arede me kena pati cetama iko inaisi na pe huku mai jaini busi fu do jenga anga sama e papa simo wisia na komisara senja woko to wisia anga komisara woko amo kwa wa ifang me kena poti machina de kocha pa asei pati adatu wa bifa no udu de anko tagin take ye mamonya de madis owe ya bi de ma bi machine me kena kocha busi de wagi ma problem de kina pati de kwa law tani puro ya mai ko to na albina koncha foto bala de kwa law ka ko moto amongo loko no ala de wagi majali kimi no ta u kan bel mi Afrika app ni tap pay contacts 052 ina festa ete wali pay contacts 052 ina festa dam yo soyu taki asiki pashe koti ya andat bagil swan za mangoranga sa fisa ya mugwanga tanga apiki pasi mo koti wadena sani de sama idele funa pasi kwef de fama ngwa busi na pe valau ne po sko to elongo de ko tayin takie ye ko pochali fesi taki a chali kisivu je ja sama kisima ki no anki chala kisi sai me ki abese ka misensen ide mo ye misensen to kucha kwa data ke sanwe takia tres ma gospora ta kare ja po ifende ato ma de ko pochali fesi takie ki ba de chala kisi se ja ikien te de ga data ka tabi barta go ko data e bia bio de ishi de assembly ma mi taigo ye se fan takia we dengue ta kala ulau kan ye ta ko ta ki we ali ki dar me ki we bel ko ya ma mi te ya tu ba gi ta ki fa san ye go ya te ja udo na de do ko ba ta sama mo stem gi ubaka we mie pande ya mi stemete ya ta ki mi stemo ma o mesma na o stem bes mo nda sana fa ni ba gi a politiku sa na brade na ki ai mo te go stem ka ba bun ta te de kwai ya na crestan ya poye de mu to bradanga sa ai gadu lobyu ye ki gadu bless you tere dua nya assembly de son ta san ya so waye dalan etike telefomo defend di wese de pori di wese de ko ai faloku defend di wedu na tapo me kemi taki ne mai imron ya mi ronta ina bia a hide ne ana hide okay dai no me kemi foto so tu hide taki ta kenga pa piki me dimbal ko ya bagi no pa mi ore ya ma mi taki de mataki de musabisa dedu de sama ipina nya konde no abiga fuka ye me kele se ka fani komito wa go tempo te gwa tempo na potis mai ma go kan te gwa tembe ishi
Maar if wani wini se baka udu desani kidesma anatia tia yo ko se otaki ku anjalia da jali pampila seka da den ko potia do cheta ata rakere ko baka bala usabisa wedu meke jal bina belmi ye so utaki asiki pasi de koti te kwa monde bagi. Goed, yes, succes. Goed, doe het. Minus sama wani doe. Even nou ja, oké, belangrijk aan mij doe oproep voor. Maar wat mogelijkheid voor Kotjasi Kipasi. Dat zou mooi zijn. Even man tegen initiatief daartoe. Dat is geen probleem. Dat ondersteunen we ook. Alhoewel wasabi soort manier aan hanteren. Maar ja, oké. Maar op den albina mongo taxi man voor belling. En miren kita kikale mogelijk wang initiatief jabi. De man bespreekt voor werk uit. En ook nog kijk wij niet. Zeg maar uitvoering. Verder amantaki aba mi denki sama dia mi asal ontgaan me even. Maar belangrijk mi denki voor kontorug tapu asan voor oe later denk ik ja asan dan staat ik hierover. Maar dat de man serieus moet treffen maatregelen. Want inderdaad, je begrijpt deze maar voor Suriname die ik vraag deze even af, even inderdaad controle, ik doe dat papassie. Voor Luko even de mij holiday naar de richtlijnen, ik chapassie jij nu een bepaalde staat, de man taki anga zo aan gewicht, je mag sanita papassie, mag rijden papassie. Maar je ziet dat de man veel meer gewicht dan is toegestaan. En je begrijpt dus maar dat ding, zeg maar, je actie dus even controle ede. Wij ook. Want even is die wagi die worden vastgelegd op foto, dan is dat veel meer dan gewicht die de man mag kijken papassie. Maar hoe komt het dat de man rijwan hier gedeelte van passie en niemand die wat zegt, niemand die epoti de man wat zegt, dat geeft het gevoel dat hij controle no de. En daartoe willen wij wel die regering oproepen. Isabi want desma jenya fu kijken van desma de nono daar kon geen desma me begi van passie se ka fu de café no kasi visa versa para maribo anga de woongebied. Daar kijken desma kosmeka fu passie moest ka giden fu de man passa o kasi meke giden fu de passa. En dat die maar accepteer. En daarom moet je roepen overheid bakataki meke alla mooi alhoewel usaptaki het is een beetje moeilijk nu aan haar regen tijd voor go ko ta papasi. Maar meke mooi die en solo go aini aan vervolg. Taki asan no konsovara mo. Woko aan duurzame oplossing want jaar en jaar uit weten we dat die apassie en verkeer bij regentijd aini zo'n situatie. Maar wat zijn de maatregelen die eteke voor zorgen dat je apassie no como aini situatie? Mi sabi toen mi betaki anga fade kai amati voor mi de kaptein souvenir. Maar ben leg uit dat je een bepaalde ondernemer bij woko te papasi een model van man bij woko te papasi dan maar bij woko boom apasi be stabiel weet je. En me bedoel van dat als dat zo is en die mensen ervaren dat. Ik weet niet of dat bekend is bij openbare werken. Dan moet je die maar ook zo goed doen. Nou, dat verhelpt tenminste aan de hebi pesi de boko pisina pasino. Dus daartoe weer roepen de regering op. Hoe zou je dat je niet apasia? Dan heb je deze linga. Denk deze even para. Ik kan je niet ook toe. En natuurlijk. Sowieso merendeels deze mageta apura janda deze idee meke en zeven bezorgd want deze maar de meke gebruik van passie toe. Dus dan me vind dat je denkt de verschillende districtscommissariaten één moest laten de handen in elkaar voetrek zwaar naar een minister voor openbare werken voor de maluka passie maar niet alleen maar zelfs aan regering stop. Voor de man die aandacht want doet dat je kabaluko me hoe doet hij luku de hoe doe je komt aan dat want dat je economische bijdrage van gebied.
Devan din art fu lukwa pasia en fu zeka pasia wan bumbu fansi. Uno fenta ki de sama fu kaba leibo apura en omgeving aan wita grond. De ma me kunkutu fa pasia so mo. De ma ifo dine dat a passie seka wan bum fasi. Alla juna tijdens regentijd we horen discussie en dat we vinden dat op dat moment kunnen we niet praten over duurzame oplossingen. We weten voor pakken passie aan. Maar wanneer een grote regentijd breken aan, dan nog eens maar dat via passie mo. Voor de sommige die doen dat daar plannen no de te voor pakken passie duurzaam aan. A passie nou een passie voor is dit toch? En vaak genoeg naar dezelfde PCP passie taugi naar die passie de keren terug. Dus dan kwam een deugdelijke oplossing toch? Als dan nog kijken regering uit, deze maar ik koe altijd rond dat periode ja, of een periode jaren kijk. En dan boom. En voor dat aba telkens weer aba ondernemers, ja bitanga, je ziet die passa a gewicht. Maar nooit weer je een zware boete of tekere maar wagi eindelijk beslag. En nooit weer je dus aan het teke wetten die te u konde gaan aan. Alle teke vat die mate wa vrouw we belu taki bagi de kimi to we mi opo mi kap salon ne de kwa mi taki mi amag opo kap salon de naki mi butu fu fevi doen so SRD. Mi ati boko mi fienga vrouw maar aan regel. Ik begrijp. Maar dat zo moet je regel geven, maar dat je even aan districtcommissariaat of aan districtcommissaris kondig af dat je per heden tot zo'n day na passia wagi aan zo'n gewicht no mag rijden, dan no maar moet je aan je de fugorij voor gomo bo qua passie dat deze maar die meke gebruik van passie, no maar meke gebruik van. Da ondernemer jape ving da ifu nata wagi amago te kama ali wagi pu amare ving do desman o ma pasanga de piki wagi. En da ma igwe ving gewoon vrij. Te ka wagi ni beslag da ina kama wa zware boete to. Want de autoriteit gi instructie daarover dat ja wagi no mag rij, tenminste aan zo'n gewicht. Dan moet het niet gebeuren. Maar constant gaan we praten over tanga je zie ondernemers aan die nayaliki en toch de mai rij aan die sidati. Apassie nog al verslechterd om een bepaalde groep de man verdient de money en dan de business go en dan de samafa gebied het onder dupe ervan. Ik heb al je dagenlang de man met de onderweg gelet op a staat in die apassie. Dus dat vinden we niet kunnen en dat we roepen de regering op zo snel als mogelijk voor de man pakken passie aan. En dat toen heb next na ding sommige woorden voor duurzame oplossing. De normaal vinden het op een moment aan die dat je passie japje om langer. Wanneer je beleid maakt, dan we vinden dat je overheid moet zo goed dat je hebt een dusdanig beleid. Je snapt dat je aan het moment je altijd zo lang passie kan de no asfalteren. Aan het moment jouw keren terug. Je passie binnen aan een bepaalde ding van jullie in een bepaalde staat. Dat treft maatregelen. Dit zijn de vaste maatregelen zolang een periode door. Je begint schatten in voor zo goed dat je activeert de maatregelen. Totdat een passie asfalteren is dat je oké. Even na overstroming naar gebied of zang of een gevaarlijke situatie van weg. Dan blijft het gewoon open voor asdruk die apassimang verdraagt. Je ziet maar, we vinden dat de overheid moet pakzaken anders aan wat dit betreft. Want zo kan het niet doorgaan. En dat is maar het on adupe voor Hisani. Ja zo. 2 minuten voor 2 uur, dan bericht u al. De bericht zo meteen. Sanan konde. Ja. En als je ziet dat je wat derde wereldland. Want die Malaysia bericht voor SVB ook toe. De man zo'n beetje, ik klagen, pietje zo abba.
een omstandigheid in die de fugope a uitwedstrijd. En dat hij go abana beslissende week a kwalificatiewedstrijd die sana moet tegen Canada. En als alles goed zit, is het over 3 weken. Ja, 8 juni. APD OP. En APD. De man moet peming in Chicago. Maar ja, amoni, usabi taki a wiki di pasa de mabe holi wang na wiki di pasa? A weekend di pasa? Of a wane en fishada? De mabe holi wang so tu sani gide man. Pe de mabe verzamel money. Voor ondersteunen aan selectie. Want inderdaad, voor Gopé, no na Opalani Shatter, ik begrijp alleen, die staat die al zodanig. Ja, Aladesande na kosten. De boys musibi. Ik bijt ik het gideman voor Kong, voor Gwe, Isabi. Dus Aladesande kost money. En natuurlijk, SVB, voorzitter, ik heb al lezen in je bericht dan. Maar dit heb ik zo teleurgesteld aan die gang van zaken. Ja, eigenlijk, de man hoop dat ik de BP in Florida, die ik kon een stukje goedkoper dan spelen in Chicago. Maar, adesso, vorige lees die de man in Florida, abien overtaki na wang, een soort spel de mij probeer voor pianga zanang. Uno sabi fum suku dat hij ook toe achter gedachte ja. Maar natuurlijk ik bedoel als land we gaan op een topniveau. Ik heb alweer probeer voor betrek ding international sui aan sana achtergrond. Dat die boven monjo abi voor Guayna laatje. Die SVB. Ik begrijp omdat dat standaard voor de boys heavy. Ja, abi voor holing al zodanig. Ik begrijp. En dan denk ik, ook de boy tja, de boy voor zijn, ja, bij ook de maar minder. Maar ja, bijvoorbeeld holing standaard denk ik dat de club die de maar heeft zegt, hij is wel minimale zijn. Want de man speler moet kon terug, te de man een speler toestemmen voor gope geen code. Is ie? Dus alles is aan de EP, maar natuurlijk een kostenplaatje qua vliegen, Isabi. De man moet passen, ja, de boy moet komen, dat de man moet gaan aan transit. Dus dat even die SVB even, Minosabi in hoeverre meer partnerschap vanuit het bedrijfsleven kan komen. De man, dat zou goed zijn. Dus dat je televisie liever een flinke bijdrage. Je hebt daar bedrijven zeven. Na Teleton die de man organiseert. De man pot die bijdrage ook toe als aan een gemeenschap. Waar nodig de man liever die bijdrage toe. Dus dat vinden we goed. Maar ik heb alweer jij voorzitter voor SVB. Dan is dat nog niet genoeg. Zelfs in Nederland de man pot een actie op touw. Voor Fenemoni, ik denk dat ze de voedsel naar €30.000 de man haal op. Heb ik het goed? Zo'n bedrag hij. En ja, in Nederland de man die bezig ook te verzamelen money voor mango aan de slag, maar een financieel plaatje dat aan tof wang die SVB. Maar ja. We hopen dat je aan ding activiteiten die de man probeert te organiseren voor support aan National Dream. Dat al lukt aardig en dat POLO deed dat de Olo Katapo. En natuurlijk we roepen op. Hoe zien we een aantal bedrijven? Ik fout dat maar. We hebben nog een aantal bedrijven. Eigenlijk die we denken dat ik kan leveren. We zien een pikje bijdragen. De matak na pikje alleen nee voor baling. Dus we hopen dat je de man kan support de boys dat qua organisatie dat is aan Nomag Gomez. Want voor bal en die omstandigheden die niet pingverkeer zijn gona wedstrijd no boom of no de op orde dat je begrijpt dat je dat die leg wan deug kabakana a voorbereiding naar je motivatie alles aan. En om kiezen de boys zo van dat de man goed gemotiveerd en dat de organisatie zit boom
dat de man kan go goed voorbereid naar die wedstrijden en dat we ook ja maximale. Dus wat dat betreft, we roepen aan bedrijfsleven op dat je pedema abiwan pikin sanyete, met maar ondersteunen natjo. Ja, zodat Sankawaka boem en dat de boyka boek resultaat de komende wedstrijden. 4 juni, we hebben thuiswedstrijd tegen Bermuda. En 8 juni van Takikaba. De Canada na volgende tegenstander. En hoe denk je dat je na P een beslissing oké. Sama egodo vanuit a groep Jaso. Dus met jou hopen en met jou abibibi. Maar als nogmaals a beroep tapu zeker a bedrijfsleven. Ja, dat de magie SWBA ondersteunen die de magie van nodig. Voor realiseer a dream voor Nacho en mi denk dat je alles sama u de echt een ban voor Nacho no asama am koli ageke u komo lobby asana selectie ageke u komo abi aandacht jasana selectie dus meko support de man meke qua organisaties aan no go fout ja en dat de boys kan soiden se evita op veld en dat sanang kan meke een goede beurt en ja, a kwalificatie reeks ja zo. Dus hoe dan ook, we hopen dat je alles aan gaat doen en dat op 8 juni de man kan presteren mooi in Chicago. Kinta kan bagdi. Hallo. Ai, fawa kagori, ijanya iter. Ja, ne ba rodi to. Ja, bagli. Dan voor Saniton, de terug naar de Udusani. Dus eigenlijk mijn idee hè. Dus eigenlijk de veiligheid, gas samenleving. Dus eigenlijk dat verbeteren. Eigenlijk alle de Udu bedrijf, eigenlijk bij de veel liba. Nou waardoor ja Udu kotika bana gewoon mij leiden via liba, go liever de paar haven, naar via haven uit, naar de mijn leiding, bij je boot of via container systeem, naar allemaal veilig zo. Is because mi sabete wan a pisten voor ex-president aan die bouter zo nou wet bede eigenlijk voor de bosbeheerman dat eigenlijk even terug on lewan to udu bijvoorbeeld sa lengte sa moet de of sa hoogte sa ben de mi sabete en wat terug man be rei sa bepaalde hoogte dan de lengte of de udu de maar hoorde maar veel passie sa bleek dat hoorde maar bel de man ja toch mi bide kata ook tu be kwa news tu ador de ma belle ma fu de man atori kiri de trek de baka de ador si bagel halo de sco tu papalo sani de mo anye treo na ma ti treo kabane sa ki de ma bi de ma ina cabinet ne wodo de rekere ma fu de ma se de ma bel ko ondro gron na atori kiri daarom is eigenlijk udu eigenlijk no ma grei enya for care so li di rei pasoan ye sako nya forker wa gan to nga gan bi jodu jay se parki ye bi ge fele ka on note de tama na paya e ook ba ma fa ko da sami se si wan lisi de voorbeeld moest de mai rei ya se pasa de mai parker de truck har se apa de voorbeeld na broko pondo pasa ni dungu na be hoor mai parker de truck fuden de truck na paya no next side na be hoor mai parker de truck fuden na ala odin si de mai si ben de truck ni tema te wador you say ranga wagi e ya lukubum ye go na panya nga de mo en halok mi si mi ide so echt saying voor a rekere situatie tegen maar lukuno ala de udu handelaar sai de bedrijf de kun se aliba na wador de mai lei ai pondo of ai ni boto tego livra hafon dira of na pego of ya container system na aigwe so dat doen wat akiva. Many thanks for bijdrage via Gori. Ja, maar ik heb een boekpunt. Inderdaad, no ding landen. Ik heb van mij kan je nog, zei je meer een deel is ik pas, die mij kom ik erin toe. Dus, persina je me als ik libamo. Overgrootste deel voor de persik pedeman esla op of hoe zou je mij doen. Als ik pas, gewoon inderdaad. Hele kubro pondo als ik pas, jou mende. De man ai waka watamo. Luku kotika de au me udu pondo be pasa. Man ono me asafu de mai ere nga udu pondo mo.
Sana belasting die landje nakia de man voor asdruk die de man is aan niet. Oké, minus sabi. Maar daarnaast, als je van man ja atori voor de man stop gewoon hard na pasitapu zonder voor informeren sama taki wan wagi jape en dat kan de impoti wan bord of sang. De man die doe nya wagi zibi of de man gwe tapa wagi gwe via. En dat want aki je jij a verkeer einig gevaar. En dat is precies na atoli van controle. Controle na je doet. De mai tape. Hier net ite manting. Skoutu si sevi. Mia sabi fu de mai gide ma wambute. Want ja kas tapape. Na atoli we kon atoli fu duwe jama itaki. Siki pasi mu koti. Bika jaman problem de man. Solugu fu pocha wagi awansi. Oké, va wagi man bowi mo taki wagi mangwa awansi. Dan je moet er voor zorgen. Sa wete taki. En mama bi materiala in je wagi fu zakataki. Hey, opletten wagi de azo. En van mano poti de marker en de of de sande. A mano teke den regels de in acht. Dan even skotu jaman. I mag nak jaman wambutu. Want dat iets verkeer gewoon in gevaar. En dat moet niet kunnen. Dus bepaalde dingen zijn simpel. Maar bij de eenzaam aan, maar ook toe jamai taki. Ja, bij bepaalde ambtenaren je doe ook correct. Maar door corruptie en ja kon kan ja, maar doe ook correct precies het gevaar ervoor geschreven. Dat telefoon kon. Amano mag houden aan. Amano mag potja maar op de bon. Ja. Dat begrijp ik, ja, zoals ze zeggen, zo'n ambtenaren doen eerst volgende keer. Daar maar, daar je versie, daar even in passen. Want hem houden kies onnodige berispende. Ja, me kan je zo, bigate, na doe je ook op een maar welkom Bali. Maar die doe je ook op een juist, in meerdere moet ondersteunen je niet. Dat is goed zo, jongens. Maar dat is echt een groot probleem in Jakondjai. Dat die hebben bepaalde ambtenaren die handelen in zaak correct af en dat je meerdere hebt die eboko kwaini en libama mekamango no spana de mafmi. Maar inderdaad de mango luku ala de zande. Dat uduwagi eigenlijk de samugo awata bakadat je watertransport vinden plaats. Dat je wang 2 en ook toe afasi van de mai tapu tapapasi dina ibung. Misabi one day me be gwa matawai gebied. Onderweg gewoon na wan beligi tapu jong, a wagi tapu gewoon kasha bana pas. Akele konda gandang iseng no wan markere next. Fu sabi taki hey. Voorzichtig rijden, let op. Auto, wagi abi auto pech of zo. Niks. En zijn simpele dingen, hè. Simpele dingen, maar hij niet groot gevaar idee. Maar zijn zaken waarop de overheid of de autoriteiten moeten letten. Te eigo aba wan veilig verkeer sang uwani nemen deel. En niet dat de man teke ala de saniaso mee ook toe. Kita kan ngabagli, hallo? Ja, ik go saf, yang sama wetaki. Hi, Elvis, welcome. Ni de san sa wetaki. Por alternativa pa. Maar gaya radio vita ngatum sikane isa kain pikisho. Isa kain kawa. Apa sih tapu tu dia? Nagi sama odi je video sama ada lagi kerasa go kue medak sama iberi. Ya PP misu apa sih? Apa sih tapu ada kalau last minister me kau parkir plus ada ke mereka mau itu apa sih king? Maksud ni tu ayam no wansani mo ba? Ya ben aba minister fu Owe. Ini na Owe. Fu amo minister amoksi. Oh, dat justitiepolitie. Ja. KPS sobules. Abe kwa parke plus. Kwa kabe meke moji di uva pasi king. Matanga no next to us.
No vale kaya. Ya isi gua special apa kita puar apa TV e ko holi wata. Isabi. La cha afu de pen. Ata to li baka. Ni e fa ta isane ta ki vese de me arka no me arki sani ho mana i lo du bel. Ta isane ta ki bu. Malji ke va ese mi koni chere se mi kaloro me kene ore aken langa na ti keto. Ata ki mo asma ko joma ba shabo. Ana ko jombo o. Lakini lobi fa pisija take pe mama kia lukuma wina samo lati wambe wanteyo. Abu te kan fiti bakana. Oké, Elvis, Abu. Goed. Ja, dat ja maar lukuma wina samo. Ja, dat... Mi akabare eens aan Elvis. Sana, me bedoel, even man, abiwa informatie ke van mij takidama. Mag je een qua visie, wat informatie die kan mogelijk nijstrook aan orde die mode. Daar maar de vreemd. Ik vind dat je maar de vreemd voor taki dati. En die net anders is dan abio. Bijvoorbeeld voor Elvis taki no. En hij klopt. Dus mijn holding naar de regels amongo. En waar nodig petanga je ziet die de overal ja kon zelfs die kagomo vara en ja gewoon tapu dan. De handhavers treedt op zodanig dat die correctie kwijt. Maar inderdaad, aanpak voor Oost-West-verbinding vereist aandacht. Zelfs mi beta kan deze voor Marowijnen die in voorbereiding quota voor 60-70% bevinden aandacht voor het ministerie voor OW voor kiezen den zoveel voor pak alvast passie aan. Maar dat jabigi wokwete zal aan een aantal dingen moeten liggen. Maar denk ik dat ik apisitolia bij deze aandacht want hij nog een gesprek aan dan heb je maar een pikkie mitaki voor ja een mooi 60-70% dat de sofara kabafu taki den de bijna ready voor pakasiki passie aan. Maar hoe tak je ook toe de wat aanpak en dan gaan we weer gambusi krijgen taki de manaisi bakama tjapak aan dan apisi van regulier onderhoud dat moet je ook toe in orde dat apistoli de kan move on gewoon lologo mo fawe beke oli rekening aan dat ook toe 16 na 2 kinta kan bagili hallo ai go aan ayu Rustig boy. Anga sama wetaki Na Ushana. ja Ushano welkom Sami ben ataki. Na uno me qua mistake. Away. Altijd de gratis te ka away. Want hij doet aansluiten in de duurzaamheid. Dat hij voor haar te passen. Hij sluit dat zij naar een foto. En dat hij kon naar morgen snel ontwikkelen. Maar alle de prijzen naar CC passen. Ook in ontwikkelen. Dus het enige is doen feit weten. Na we moest steken, want we zien begi, we nou zijn in het na ministerie dat. Dat je vooral je sluit aan binnenland naar Paramaribo. En dat hij vooral dat passie dat je refosie aan ontwikkelen. We snap bergi, we hebben bergi puro, want sana sa te sigo herstellen paso kombaka sani, maar te vooral te luko te go bakasandere. Nou, duurzaam toch naar bijna om en ontwikkelen kon badrapen toch. Dat bepaalde passie zijn Vista Bergi de dat zo sluiten maar aan verrata passie godrapen dat juist refosie dat ontwikkelen vast maar abewagi. Nou je bijna 5 uur lang dat is mij door een foto en dat de CC na CA passie dat juist refosie dat de smok begego tandrapen. Maar na if unetek owe dat owe no dus zijn na pelku magenta te guasaramaka. Alla de chichi passie dat bijna tuagi no mas sama de man. De mag grade passi pedes maar voor de tanto. En dat is ja ontwikkelen drapen toch. Dus als aan dat we liep owe no mo. Ja owe bakasara na owe dra kondrer. Ontwikkelen na owe ja der. Dus we een mistake. Na ome jarik ba we make a mistake dat we lose owe. Owe us bigete ke owe drapen e dra wa her kondre. Broodje te broodje moest meki passi moest meki. E chara ontwikkelen. Na drapa de.
Dat die door je officieren. Oké, meester Eugène, grand dank je voor uw bijdrage. Oké. Ah, yes. Goed, ja, dat was een statement, meer politiek in die zin dat je kan de denk partijen voor het binnenland of die hebben veel meer aandacht die bepaalde delen voor de districten dat de mogelijke owe. Dat nou eigenlijk naar realiteit. Kook dat zo, naar kring is een taking. Maar eigenlijk als jam deso, because te in de ministerie, van een regering is predig dat die eenheid in beleid en dat die de mai gogi a ontwikkeling voor akkoord. Dan moet deso. Dan mine vent taki owe muda universidade luku saramaka nga disha dati. I go aba wo kwa taakstelling voor you eke ministerie. Dan im solo ku taki des aan de. Zelfs me vinden dat ik van moxie jape. Eigenlijk tussen aanhalingstekens niet letterlijk bedoeld. Aber moxie moet vetti aan minister voor OE. Want een stukje die moet lukugi veilig verkeer en justitie. Maar ook toen eigenlijk OE abien dat dit op een bord. OE mag sudabaka dan. Overzegt no de eini a verkeer busi tabu. Je dai bochti no masis mij kom dat abusi bigi. Eigenlijk dan daarom ik het dat dan de overheid de debat neemt ongelukkig pas dat papasi. De harde maatregelen dat je mij stop gewoon dat papasi aan truck. Amane potino een markering next. Fusama sabi dat je want truck jape gevaar jape min verminder min vaart of wansande. Mekere man kwam ala de wetten de. En FDD activeerde want agede na ilibi. Dat de ongelukkig passa, dan OE justitie de maar de debat ko dat je overheid de debat daaraan. Te innocent kadesani, te wegmarkeren no de, te borden no de, te a overzicht ta papasi no de en you eke openbare werken bem onderhoud en kimia passie en no doe dati. Dan is de overheid wel debat daaraan. We kunnen het niet anders stellen, maar je begrijpt een politieke steek die Eugène Tjaiko. Maar eigenlijk heb je hem dit zo. Als ik van mij haal een voorbeeld voor weg naar West-Suriname. Potentie. Bijdragen aan die staatskas. Hoe zou je me ook doen komen tot dat toch? Bijna de man van gebied aan dat de taki udure. Ik begrijp. Udu lopu hoe komen tot dat toch? Ja, hoe kunnen we jaar in jaar uitdoen? Man, vind ik, kan we gaan asfalteren direct, maar dat passie is stabiel. We gaan alleen kan je zap dat je, de man go over passie. Maar uiteindelijk gungo tot asfalteren van passie. En de man om maken een passie, want we zap dat je udo reanda uno en uno teke dusdanige wetten aan die verbiedt de man voor transporteren a udo tapa a passie. Dan as druk die a passie moet man chai am zette boem. Want dat is even egi om een deug na passie. Terema meke de passie en de non holy rekening aan de zande. Maar mi begrijp a statement van Abigiman in deze. Goedemiddag Bagli, atimi van mi stemgi abob. Goedemiddag, van jullie van data kaita. Misa go. Na Stef go kenki mi data kaita. So. Miama, piki gewoon zo. Ik denk im dingen van de kaien. Ik registreer toch? Nee, registreer dat man. Informeer maar im go abase zorg voor go registreren.
Goedemiddag meneer, we hebben weer een probleem hier. In de buurt loopt maar water loopt rond. Ik denk u aan, Samai lopen rond en die gooit alles omver. If we nog een kans in uw osso, nu moeten we alles sluiten. Oh, een aap. Maar dan, kan je deze maar voor dieren, tuindieren, asiel of zang. Zij gaan over deze dingen toch? Dat is maar man, kisha aap de of zang. Ze bemoeien niet. Hoezo niet? En de politie? Ja, nee, de autoriteiten de man bemoeien. Hoezo niet bemoeien ze niet? Ja, dat is wel gevaarlijk zo. Want Misipe, jabi valt ze maar aan. En ja, het was niet normaal. Dat was echt niet normaal. Of een bagli van wakanga de pakkettendienst van en naar Nederland in Otapu. Wel voor total lockdown de Otapu, ja. Maar even nou gewoon, ja, dat is niet duidelijk. Maar als ze praten over handelszaken, het zou kunnen dat zij daar onder vallen. Lijkt me even zo. Want de handelszaken Otapu. Of een bagli van wakanga de pakkettendiensten. Oh, die heb ik al gelezen. Atori kan los op snel. A COVID-tori. Maar hoe? Of een bagli. Fasan voor een lockdown de. Jullie hebben ook een marathon te lopen naar een beschaafde samenleving. Zijn naam is Tommy Asinga. Denk je naar Amanim Behetaki over hardlopen en zo. Goedemiddag Bagli, ik wil niet meer over de prijzen in de winkels praten. Ik ben een gepensioneerde, ik voel het wel. Maar wel over de vaccinatie die Suriname van Nederland heeft gehad. Ik vind dat de minister de samenleving wel daarover moet informeren. Welke vaccins het is. Er wordt veel erover gesproken. Ik ben ook benieuwd. Ja, natuurlijk. Informatie naar de samenleving toe, sowieso. Dat vind ik oké. Zeker wanneer bepaalde informatie naar buiten komen. Alsof de vaccin naar vervalwang en de nobong en allerlei dingen. Dus dan heb je op bonvoe. De autoriteiten informeren wie omstandig daarover. Want paniek, dat is sowieso niet goed. Zo, denk ik, sluit af, is 2:30. Oké, on to voice di o alitidale. Ja, later hoor ik je.
Oké, ja nee, dit is maar van aap, denk ik. Dan heb ik dierenasiel aan een precies. Maar dan als school doen bel. Ik bedoel natuurlijk dat school toezang zodra jij als samenleving rust nodig, dan moet je bij school toe. En als school toe moet informeren me vanuit teken van kan dierenasiel dat de man komt. En dan de man probeert voor kiezen ja beetje ik wil die na sama na bien dan berekent dat ik gewoon a de valt maar lastig en met dat ik heb een gevaarlijk beest jappen weet je dus natuurlijk vooral die apikingen bakken dan hoe die dat in de gaten. Zien. Amang Tyson ability, menggunakan abi lockdown, aksi demo ngomong, of take a steekproef. Nou ja, dit allemaal we lezen over, want we zitten al op 2:30 en we sluiten de uitzending af die net 8:30 waar we komen op Boto, aan TV 7:30. De sama die sabitaki de nou stem die abo mo uye denka maar dan meke de nai hali dati aan mo 1 2 3 voor ta sama eye ading den o swaki ta sama. Aqui tá aqui na game news fu yemo bag di fai ye begin fu tá aqui na so den sama de ati e bom gambon kasi o tawa e wani e san yu e tá aqui bag Lauw Sani Aitaki, altijd auto's op de weg naar huis of werk, zuster, broeder, brandweer en politie, cipier enzovoort. Hij moet nadenken voordat hij belt. Overtreders heb je in Su, ook in Nederland. Ano alles maar abi money voor sa lockdown. Wel make den guidance maar money voor bijzani voor de ta also. Met dat ko weri sa fe ipe du afolo ke pina so lockdown na furu den wani voor den go fufuru voor den sutu den kiri. Of abasi krijzer ook mee voor de middag. Oké. Goed. Dan we horen aan zo. Abi een mooie sweetie bakadina go mova weer die de ook bakadina. Ik heb van taki te net 8:30 gewoon bij gongo sa boto en tabam mate elview wa bij programma ya TV wa yu bakadina da de ya so baka aan een nieuwe aflevering voor Kintaki. Lobby zo jo en hoor wat de COVID maatregelen. Ja? Mondneusbedekking, afstand houden. Was hij aan op tijd en taal zo even naar Bissani esuku astati. Jayu zevi leti dat we met jou zevi tamaba kijken van met je afspraak, ja. En me meke je dat die bakataki mi lobby. En met je lobby dan met je eenheid vooral die basis van lobby. Yes. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Kintaki angabagi. No. Perder tudo, perder bacalhau. A Kintaki dei kataki direct here. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel. Perder bacalhau. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Baka. Ekonemu boko. Baka mane polio.